Jacob was een man die alles deed om succesvol te zijn. Hij loog, hij verraadde en hij maakte het leven van anderen zuur. Hij zette alles in om zijn doel te bereiken. Door verschillende goddelijke ervaringen ontwikkelde hij een nieuwe instelling en leerde een levensles, namelijk dat God voor hem vecht. Het was God die hem talent had gegeven, het was God die deuren opent, het was God die met hem geschiedenis wilde schrijven. En daarom is Jacob zo'n fantastisch voorbeeld voor ons allemaal. Ik sta jullie klaar voor een nieuw jaar? Oh yes! Als we zo'n serie beginnen, het nieuwe jaar en een nieuwe celebration, dan kunnen we natuurlijk niet anders dan eerst nog eventjes terug te kijken, toch, naar kerst. Heb je van genoten? Ik weet niet wat jullie van de Christmas experience vonden, maar ik heb van begin tot eind genoten van alles wat daar heeft plaatsgevonden, van alles wat daar is gebeurd. En ik kan je vertellen vanuit mijn positie, van alle mensen die ik gesproken heb, ik heb nog nooit zo ontzettend veel positieve reacties gehoord. Niet alleen, laten we eerlijk zijn, we zijn sowieso al heel erg goed in de dingen die we doen, toch? Maar de emotionele reacties, zoiets heb ik nog nooit meegemaakt. En wat we daar gezaaid hebben is ontzettend veel liefde voor IJschef, voor wat we met z'n allen zijn. Wat we gezaaid hebben is ontzettend veel vertrouwen. En wat we hopen te oogsten de komende dit jaar is dat mensen zeggen, hey, weet je wat, inderdaad, ik wil inderdaad veel meer weten over die God. En ik wil veel meer weten over hoe ik Jezus kan leren kennen en hoe ik het persoonlijk kan krijgen in mijn leven. En dat is wat ik zelf persoonlijk ervaren had. Ik had wat vrienden uitgenodigd en die zijn ook gekomen. En die kwamen eigenlijk allemaal stuk voor stuk met natte ogen naar me toe. Ari, ik wist niet wat ik moest verwachten, maar dit had ik nooit verwacht. En je proefde dat ze nog zoveel meer wilden zeggen. Je proefde dat ze nog zoveel meer zouden willen vertellen. En ik denk dat dat wel gaat komen zo door een jaar heen. En ik zie heel erg uit naar wat het allemaal gaat uitwerken. Wat we daar teweeg hebben gebracht. En voor mij was het weer een mijlpaal in de geschiedenis voor ons als kerk. Wat we daar hebben laten zien, wat we kunnen. En voor ons was het niet zomaar dat we eventjes naar de ECC in de holiday ingingen. En ik zal je een beetje vertellen wat aan de achterkant allemaal speelde, waarom we daar zaten. Ik kan je vertellen dat na deze ruimte, deze locatie, is er in Leiden eigenlijk niet heel veel soeps waar we terecht kunnen. We hebben de Stadsgehoorzaal gezeten, ik weet niet wie erbij waren, 2 jaar geleden, bij de musical Esther. Dat kon alleen maar voor die musical, waarvan we wisten, ja, gaan we wat anders doen, zoals de Christmas Experience, dan kunnen we daar niet terecht, want het podium is eigenlijk net zo groot als hier, eigenlijk bijna nog kleiner. De zaal is natuurlijk fantastisch, de Schouwburg, fantastisch podium, maar ja, daar kunnen maar 250 man in. 50 man hebben slecht zicht, dus zit je ook niet te wachten. Dus eigenlijk blijft de ECC alleen maar over. En voor ons was het eigenlijk al heel erg lang dat we hebben gezegd, weet je wat, we gaan niet alleen een Christmas experience doen, maar we gaan er ook zaad zaaien. En voor ons is het zaad wat we daar wilden zaaien, is dat we hebben gezegd, we zetten een voet op deze grond. En we willen ooit zien dat we in die locatie ook een simpelweg een kerk kunnen bouwen. Like, sounds good, of niet? Ja, hè, dat we deze locatie achter ons kunnen laten als we hier een celebration of 3-4 hebben gehad. En mijn gebed eigenlijk voor dit jaar is dus dat we gewoon 2 celebrations hier vol hebben en moeten gaan starten met een 3e celebration. Dat is mijn gebed, dat is mijn visie, dat geef ik in 2018 om dat mogelijk te maken. Door vrienden uit te nodigen, te investeren in hun, zodat we echt kunnen zeggen, weet je, we zijn gegroeid in aantallen, mensenlevens veranderen, zodat we echt weer door kunnen om nog meer levens te gaan veranderen. Ik weet niet hoe jouw kerst eruit zag of oud en nieuw, ik hoop dat je genoten hebt. Ik hoop dat je uitziet naar een heerlijk nieuwjaar. Ik wil je van mijn kant en van mijn vrouw het allerbeste wensen in dit fantastische nieuwjaar. In je gezondheid, in je geloof met God, in je relaties met de mensen om je heen. En dat je echt weer nieuwe levels gaat ervaren op al die niveaus. En dat je echt in 2018 kunt zeggen, weet je wat, het wordt het beste jaar ever. Beste jaar ever. Het wordt mijn beste jaar ever. Dat heb ik tegen mezelf gezegd. Het wordt mijn beste jaar ever. En dat is wat ik graag wil zien. Ik wil jullie ook allemaal bedanken voor alle felicitaties die we hebben gehad. Vanwege onze kleine Nia Liz die geboren is op de 14e alweer. Hè? 14, 12. Ja, ongelooflijk. Mijn vrouw gaat weer beter, hè, met je. Ja, eventjes ziekenhuis in geweest. Maar het was niet het einde van de wereld. Het was op zijn minst niet comfortabel. Maar het gaat goed. En we willen jullie echt bedanken voor alle support,
cadeautjes, berichtjes van ver, van dichtbij. Via social media, via WhatsApp, via berichtjes, via kaartjes, via whatever. Bedankt, bedankt, bedankt. Ja, we gaan een nieuwe serie starten en dat heeft alles te maken met Jacob. En Jacob is een bijzondere man. We hebben al zoveel vaak gekeken naar Jacob, wie die is en wat hij deed en wat hij voor jou en mij kon betekenen. Het bijzondere van het verhaal van Jacob is, we kennen allemaal dat het een nakomeling is van Abraham, Isaac en Jacob. Waarin die eigenlijk als jonge jongen een beetje ellebogenwerk, hè, kunnen we toch wel zeggen, of niet? Een beetje ellebogenwerk zich naar voren wil duwen. En misschien ken je ook wel wat mensen om je heen dat je denkt, van, nou ja, dat is ook wel zo'n Jacob. Een beetje ellebogenwerk, een beetje zo'n sneaky bastard, zo'n slijmerd, zo'n glad mannetje waarvan je denkt, gaat God die ooit gebruiken? Klaarblijkelijk ja. En ik sta er elke keer weer van te kijken dat God zo'n man gebruikt. Hij wordt geboren als een van een tweeling. Binnen de kortste keren verraadt hij zijn broer. Hij liegt tegen zijn vader. Hij is echt een moederskindje, echt een watje. Hè, die een beetje zit het koken thuis en een beetje met kleding bezig is. Dat zie ik je dan een beetje voor me. En uiteindelijk moet hij dus vluchten voor zijn leven. Omdat hij echt het leven van zijn broer zuur gemaakt heeft. En dan vraag je echt af, als je al zoveel op je kerfstok hebt, kan God dan nog echt door je heen werken? Nou ja, we kennen het verhaal allemaal. Ja dus. En dat geeft hoop. In ieder geval voor mij. Ik zat gisteravond met mijn broer. En toen zei ik tegen hem, ja, ik weet niet of jij nou meer op je kerfstok hebt als of ik. Maar hij zegt, hij volgens mij hebben we evenveel wel op ons kerfstok. Nou, is natuurlijk een heel safe antwoord. Maar dat is wat het is. God gebruikt mensen op een hele bijzondere manier. En ik wil starten met een fantastisch vers in het nieuwe jaar. En dat staat in Genesis 1 vers 28. En daar staat het volgende. Dat zegt hij tegen Adam en Eva, God zelf. Hij zegen hen, hij zei tegen hen, wees vruchtbaar. Word talrijk, is ons goed gelukt, hè, met z'n allen. Bevolk de aarde en breng haar onder haar gezag. Heers over de vissen van de zee, over de vogels van de hemel. En over alle dieren die op de aarde rondkruipen. Nou, wat ik zo cool vind aan dit vers is dat God tegen Adam en Eva zegt, ik heb jullie gemaakt met potentie, met leiderschap, met gaven, met talenten. En jullie kunnen dit. En dan zie ik ze de andere ochtend al in de spiegel kijken. Oké, leuk dat u dat gezegd heeft. Leuk dat u ziet dat we dat kunnen. Maar hoe in hemelsnaam? En dat is precies wat Jacob ook had. En God zag zoveel in hem, maar ook zijn broer Esau. En toch zat er een groot verschil tussen Jacob en Esau. Toch was het God die zei tegen Jacob, het is een man naar mijn hart, het is iemand die bijzonder is, het is iemand die ik ga zegenen. En Esau was een andere koek. Hoe komt dat? Nou, we gaan vanochtend kijken hoe dat komt. En hoe we in 2018 succesvol kunnen zijn. Hoe we kunnen oogsten met dingen in ons leven waarvan we weten, hey jongens, ik ben echt trots op. Ik heb iets voor elkaar gekregen in 2018. Want het is zo cool om echt vooruit te gaan. Want als we vooruit gaan in ons leven, op wat gebied dan ook, dan gebeurt er echt iets in ons leven. Want jullie zitten hier in 2018 met de intentie om niks fout te doen, toch? Of zitten hier mensen die zeggen, nou ja, ik ben wel van plan om heel veel dingen expres fout te gaan doen. Nee, hè? Allemaal heilige bootjes. Ik bedoel, expres fout doen, daar zijn we niet van plan. Maar dan komt er iets bijzonders. De Bijbel leert dat we inderdaad niet dingen fout moeten doen, want dan zitten we op de blaren. We noemen dat zonde. Hè? En dat is niet het leven wat Jezus bedoelde. Jezus zegt in Johannes 10 vers 10, ik heb een leven ergens in overvloed. Dus ergens is er een leven in overvloed. Dat als we dat snappen, begrijpen, we gaan het doen, dichterbij ons aan die principes in ons leven halen, dan hebben we een leven in overvloed. Klinkt goed, 2018? Lijkt me heerlijk. Leven over het elke dag. Awesome. Wauw. Woe. Nice. Awesome. Cool. Kikker. He, weg van de ellende. Weg van dat je in de problemen zit. Weg van financiële problemen. Weg van identiteitsproblemen. Weg van relationele problemen. Maar op al die vlakken leven in overvloed. Klinkt goed? Ik wil dat wel. En dat is precies waar we hiervoor zijn. Dat is precies waarom ik de Bijbel lees. Om dat leven wat God bedoeld heeft, wat hij ontworpen heeft, te gaan snappen, begrijpen en naar ons toe te trekken. En als we dat willen snappen en begrijpen, dan moeten we er niet middelmatig in staan. Dan moeten we niet zo, nou, ik zie wel waar het heen gaan. Maar dan moeten we er proactief in staan. In de startblokken. Klaar. Om het te snappen, om het te begrijpen, om te zoeken, om te graven. Om te kijken, hoe werkt het leven nou op verschillende terreinen? Om Gods principes naar ons toe te trekken,
te planten, te zaaien in ons leven, zodat het ons leven in overvloed geeft. Dus God heeft het bedacht, het ligt daar ergens en het ligt daar voor ons om ergens te zoeken, te snappen, te begrijpen, te gaan zaaien en te gaan toepassen. Nou, laten we een aantal gedachten door gaan nemen die Jacob ook deed in zijn leven, wat ervoor zorgde dat er een verschil was tussen zijn broer en hem, ondanks dat hij zo ontzettend veel fouten maakte, maar God hem toch stap voor stap zegende. De eerste gedachte is, alles begint met een zaadje. Nou, dit is zaad. Mag dat, Jos? Sorry, het is al gebeurd. Dit is zaad. Alles begint met zaad. Je moet, als je iets wilt hebben in je leven, dan als je iets wil kopen, heb je geld nodig. Als je iets wil eten, dan moet het ooit gezaaid worden. Dan moet het groeien, moet het bijgehouden. Alles begint met zaad. Laten we kijken naar een fantastisch vers. Sorry. Romeinen 9 staat het volgende. Zo staat er ook geschreven, Jacob heb ik lief gehad en Esau heb ik gehaat. Wat was het zaad wat Jacob had, waarvan God zei, daar word ik nou verliefd op. Daar zie ik potentie, dat als je zo doorgaat, Jacob, dan wordt dat iets. Ik heb hier zo lang over naast te denken. Wat is nou het echte verschil? Is het nou het hart? Is het nou de instelling? Is het nou dat Jacob veel beter was? Dat hij echt een heilig boontje was? Maar Jacob was geen heilig boontje. Het was een vuile, vieze, smerige leugenaar. En nog veel meer dan dat. Ik denk dat Jacob veel meer fouten ingedaan dan de meeste mensen hier in deze zaal. Serieus, geloof me. Lees het hele verhaal na ergens in Genesis. Wat maakte hem nou eens echt zo anders? Wat maakt hem nou zo anders dat God hem zo bizar zegent? Waarvan wij soms eens denken, ja, maar ik heb zoveel fout gemaakt. Ja, maar nog steeds niet zoveel als Jacob. En als we dezelfde manier erin staan zoals Jacob, dat God zegt, hey, ik wil jou ook zegenen. En ik denk dat het zaad wat Jacob met zich meedroeg was, wat we allemaal doen, doet leven. Eerst op mijn manier. En als ik erachter kom dat dat niet werkt, doe ik het op Gods manier. Dat is wat hij deed. Elke keer is zijn manier. Oké, dan, zou mijn dochter zeggen. Oké, dan. En we zijn al gevallen. En dan gaan we toch maar terug naar God. En dan gaan we toch even bij. Hoe zou ik hiermee om moeten gaan? En ik, oh ja, oh, hij heeft ook, klinkt ook wel logisch. Zou ik ook wel kunnen doen. En precies dat laatste is waar God zo verliefd op was. Dat Jacob uiteindelijk door zijn knieën ging en durfde te zeggen, God, ik denk dat ik het snap. Maar ik snap het niet. Ik denk dat ik het op eigen kracht kan. Maar ik kan het niet op eigen kracht. Ik denk dat ik het met mijn eigen principes allemaal wel voor elkaar krijg. Maar ik krijg het niet op mijn eigen principes voor elkaar. Dat hij uiteindelijk keer op keer door zijn knieën heen ging. En zei, God, ik doe het op uw manier. Wat was het dus verschil met Esau? Esau deed het altijd op zijn eigen manier. Of het nou voor hem werkte of tegen hem werkte. Het interesseerde hem geen biet. Ik doe het op mijn manier. En als we iets willen leren in 2018, dan is de vraag. Gaan we net zoals Jacob, eerst op onze eigen manier en dan uiteindelijk op Gods manier doen, waarvan God dat ook blijkbaar enorm gezegend heeft. Gaan we het gewoon simpelweg altijd op onze eigen manier doen en vallen en soms een beetje opstaan, een beetje goed gaan. Of gaan we zeggen, God, ik ga eerst u zoeken. Uw manier, uw principes, uw wijsheid. En ik ga proactief op mijn knieën en ik ga het niet eerst op mijn manier doen, maar ik ga het eerst op uw manier doen. Dat is precies waar God verliefd op wordt. Laten we kijken naar de tweede gedachte. Er staat het volgende. Niets gebeurt totdat het zaadje is geplant. Genesis, lang vers, staat het volgende. De Heer zei tegen Abraham, trek weg uit je land, verlaat je familie, verlaat ook je naaste verwanten en ga het land uit dat ik je zal wijzen. Wie vindt het altijd een heel mooi verhaal? Wie vindt het een mooi verhaal? Als God het van jou vraagt vandaag, vindt het nog steeds een cool verhaal? No. Oké.
Ik zal je tot een groot volk maken. Ik zal je zegenen. Ik zal je aanzien geven. Ik zal je een bron van zegen. Willen we ook allemaal, hè? Ja. Ik zal je tot zegen zijn. Ik zal je zegenen. Wie jou zegenen. Wie jou bestot, zal ik vervloeken. Alle volk op aarde zullen wensen gezegend te worden als jij. Dat wat God hier tegen Abraham zei, de overgrootvader van Jacob, was: ik heb een plan, ik heb een doel, ik heb iets bijzonders voor jou. Maar durf je? Datgene wat ik je gegeven heb. Je thuis, je familie, je land waar je nu woont, je huis waar je nu woont. Alles wat ik je nu al gegeven heb. Durf je dat? Sorry Jos. Durf je dat los te laten? Durf je weg te gaan? Durf je datgene wat je nu al hebt losjes vast te houden? Of misschien zelfs wel te zaaien, weg te trekken en te verwachten dat God gaat doen beter is dan wat je had? Dat is precies wat er gebeurde. Want de belofte die God gaf was groot. Kijk maar met me mee. God beloofde hem een eigen land. Wie zou zijn eigen land willen hebben? Met de koning? Allemaal. Cool. God belooft een groot volk. God belooft een persoonlijke zegening. God belooft zegeningen die alle volken zullen beïnvloeden. Nou, ik denk dat dit iets is wat we allemaal zullen willen. Nou, dit waren natuurlijk zegeningen voor Jacob en voor Abraham en voor die hele generatie. En dan komt de vraag, heeft God ook zegeningen voor jou klaar liggen in 2018? Nou, daar moet je een antwoord op hebben. Je moet elke dag een antwoord hebben op deze vraag. Misschien zeggen, als ik misschien beter mijn best doe. Ja, als ik misschien veel meer mijn Bijbel ga lezen. Als ik... En natuurlijk zijn het allemaal goede dingen. Maar je moet direct een antwoord hebben. Heeft God zegeningen voor je klaar liggen? Ja of nee? En als ik nu vraag aan jou, heeft God zegeningen voor klaar liggen? Wat zeg je dan? Tuurlijk heeft God zegeningen voor je klaar liggen. En we moeten dat snappen, we moeten dat begrijpen, we moeten het uitleven. Dat God ergens een plank voor jou heeft, met jouw naam erop, met dingen daar voor je klaar liggen, die je simpelweg kan oogsten. Als je gelooft dat hij echt wat voor je klaar heeft liggen. Maar waar moet je beginnen? Waar moet je beginnen? Wat voor elementen zijn dat in jouw leven? Nou, we moeten dus eerst snappen en begrijpen dat de zegening die God voor Abraham, Isaac en Jacob had, dat God ook zegeningen voor jou heeft. En we moeten dat ontdekken, we moeten dat snappen, we moeten dat begrijpen. Voor mijn leven heb ik gezegd, oké, ik wil ontdekken wat de zegen is voor mijn leven. Ik wil dat verdiepen en ik wil het doorgeven aan mijn gezin en de mensen na me. En het geldt voor jullie precies hetzelfde. God heeft allemaal een zegen voor jullie klaar liggen. Want als dat niet zo was geweest, waarom had God je dan gemaakt? Zomaar? Omdat het cool is? Omdat hij niks anders te doen had op de dag dat jij geboren werd? Nee, hij maakt je waanzinnig. Met gaven, met talenten, met enorme potentie. Toen die kleine van mij 14 december geboren was, en we zaten dan s'nachts 3:55, toen dacht ik, ik wil weten wat God hierin gelegd heeft. Ik wil weten wat voor zegen God voor dit kind heeft. Ik wil dat snappen, ik wil dat begrijpen. Ik wil dat cultiveren, motiveren. Zodat ze alles eruit haalt in het leven. En ooit zal zeggen, pa, je hebt me gekickstart om die zegen eruit te halen. Net zoals Abraham en Isaac, dat deden bij Jacob. Jacob werd niet vanzelf succesvol. Maar we moeten Gods zegen ontdekken. Maar we moeten ook Gods principe voor het leven ontdekken. En dan op verschillende terreinen van het leven. En laat me je helpen wat voor terreinen in je leven je zou moeten ontdekken. Wat voor principes daar voor God liggen. Het eerste is geloof. Wat voor principes heeft God voor geloof die je zou moeten planten in je leven. Zodat je later de vruchten van geloof kunt oogsten. En er zijn zoveel principes die je geloof heeft. En misschien is het een principe waarvan je moeilijk vindt om een principe van geven. Financieel, waarvan je zegt, weet je wel, ik ga gewoon dingen loslaten. Sorry Jos. Het begint leuk te worden. En ik zeg, weet je,
Ik ga geven, zodat ik weet dat God die mij alles, überhaupt al mijn baan en mijn financiën gegeven heeft. Misschien zeg jij, maar ik werk er hard voor. We leven in een fantastisch land met fantastische dingen die we allemaal teweeg hebben gebracht. Die honderden jaren door onze voorouders gebouwd zijn. Niks komt vanzelf. Waarvan we dankbaar moeten zijn. Misschien moet je zeggen, weet je wat? De bron van mijn financiën, van mijn werk is God überhaupt al. En laat ik iets weggeven. Zodat datgene wat ik weggeef, God nog meer kan zegenen. Misschien is het geloof dat je zegt, weet je wat? Ik ga tijd investeren in mensen die God niet kennen. Misschien een vriend, misschien een vriendin, misschien een vader, misschien een moeder. Met het geloof dat ze ooit dicht bij Jezus zullen komen. Misschien is het op het gebied van relaties. Dus je zegt, ik ga investeren in mijn relatie met mijn vader, mijn moeder, met je partner, met je kinderen. Waarvan je weet, oké, ik wil dit jaar investeren en oogsten dat mijn relatie veel dieper is. Dat ik veel dichter naast mijn broer sta. Dat ik veel dichter naast mijn partner sta. Dat ik veel meer snap wat ze bedoelt, wat ze begrijpt, wat ze wilt zeggen. Zodat je nog meer, dat je nog meer één bent. Misschien is dat een ding wat je zou moeten snappen, gaan moeten begrijpen. Of misschien wel op het gebied van gezondheid. Die zeggen, weet je, hoe heeft God nou gezondheid bedoeld? In je hoofd, in je hart, of misschien wel fysiek. Die zeggen, weet je wat, ik ga er proactief mee aan de slag. Zodat ik nog fitter ben, nog cooler ben, nog leuker ben. Zodat God me nog beter kan gebruiken in deze fantastische wereld. Of misschien is het wel op het gebied van middelen die God je gegeven heeft. Ik bedoel, wie heeft die gaven, talenten, persoonlijkheid en ervaringen? Oké, sommige mensen van jullie zijn dood. Iedereen heeft dat. En je moet je afvragen, wat heeft God in mij gelegd aan gaven, talenten, persoonlijkheid en ervaringen? En hoe kan ik dat weer planten ergens, zodat ik daar ooit van kan gaan oogsten? Wat is het voor jou? En misschien wel je werk is ook zo'n gebied waarin we... In 2018 kun je gewoon zeggen, ja, ik moet naar mijn werk. Dat zou een Esau-attitude zijn. Ik ga naar mijn werk. Een Jacob-attitude zou zijn. Ik ga naar mijn werk. Ik ga leren. Voor mij is het een speeltuin waar ik nieuwe mensen kan leren kennen. Waar ik nieuwe inzichten kan hebben. Waar ik nieuwe dingen kan leren. Die ik voor mezelf kan gebruiken. Die ik in mijn kerk kan brengen. Omdat we sterker te maken. Die ik aan mijn kinderen door kan geven. Snap je het verschil tussen Jacob en Esau? Het is een hartzaak. Jacob ging niet zomaar naar zijn werk. Alles waar hij was, sneaky bastard, keek hij wat hij er nog veel meer mee zou kunnen doen. Dus ga niet zomaar naar je werk. Ga niet zomaar, ik moet toch tijd doorbrengen met mijn kinderen. Want ja, je moet toch iets voor ze doen. Nee, ga veel proactiever met je kids om. Wat kan je ze meegeven? Wat kan je ze leren? Wat voor tijd kan je erin steken? Als ik simpelweg mijn grootste leerschool van afgelopen jaar weten... Dat als ik gewoon mijn leven leid met mijn kinderen, dan vinden ze het cool. Want we hebben een cool leven, coole ouders, coole kerk. Maar afgelopen jaar ben ik 3 dagen met mijn dochter bezig kamperen. En ik heb de afgelopen half jaar een paar keer heel proactief in de week tegen een van mijn 2 dochters gezegd. Schat, kom even bij me liggen. Op de bank. Weet je wat er gebeurde? Het werd niet zomaar van, het is wel cool. Papa... Ik heb vandaag zoiets cools meegemaakt. Liggend bij mij. Maar dat vriendje vind ik zo... Dat vind ik zo niet cool dat hij dat doet op school. En ik heb verhalen en gevoelens gehoord... die ik anders nooit gehoord had. En ze had normaal waarschijnlijk een waanzinnig jaar gehad. Maar omdat je een simpele, proactieve keus maakt... Weet je dat? Ik wil horen wat er in dat hoofd zit. Ik wil voelen wat er in het hart zit. Ik wil weten wat ze op school meemaakt. Of op de peuterspeelzaal. Dan verandert alles. Dan verandert alles. En misschien helpt het je op een van deze gebieden de komende weken en de komende maanden na te denken van... wat kan ik hiervoor proactiefs gaan doen? In je geloofsleven, in je relaties, in je gezondheid. In de middelen die God je gegeven heeft of het werk wat God je gegeven heeft. Om daar een nieuwe stap in te nemen. Daar weer verder te groeien. En elke keer weer op deze 5 gebieden zeggen, weet je wat, ik wil het... snappen, ik wil het ontdekken, ik wil het verdiepen en ik wil het doorgeven. Want er is niks coolers dan het te snappen, te verdiepen, dus te doen. Maar als je het op een gegeven moment gaat doorgeven aan simpelweg je partner of je kinderen of wie dan ook, dan
als je het gaat doorgeven, dan krijgt het weer nieuwe levels. Omdat je er op een andere manier over gaat praten. En die, laten we eerlijk zijn, als het gaat om je geloof, als het gaat om relaties, als het gaat om gezondheid, als het gaat om middelen, als het gaat om je werk. Zijn dat topics die we ooit volledig gaan snappen en begrijpen? Nou, ik niet. Ik heb daar mijn leven lang voor nodig om het te ontdekken, te verdiepen en te doen. Te ontdekken, te verdiepen en door te geven. Het is een beetje als een keukentrekker. Het is kerst geweest, je weet wat een keukentrekker is. Je gaat steeds dieper en dieper en dieper en dieper en dieper. Net zolang tot je die fantastische wijn open kunt trekken. En dat is precies wat deze vijf gebieden doen. We moeten ze ontdekken, we moeten ze verdiepen, we moeten ze gaan doen en we moeten ze doorgaan geven, ons leven lang. Zodat we steeds meer gaan snappen, begrijpen hoe Gods principes werken. Door zijn woord open te slaan en dat te zoeken, te begrijpen. Wat zijn Gods financiële principes? Wat zijn Gods relationele principes? Wat zijn Gods werkprincipes? Zodat al die terreinen in je leven die we allemaal hebben en belangrijk vinden, niet zomaar er zijn, maar echt leven geven. Dat is wat ik wil in 2018 nog veel meer. Want dan kijk ik snel naar de volgende gedachte. Wat ik zei, zal ik ook oogsten. Johannes 12 staat het volgende. Waarachtig, ik verzeker u, als een graankorrel niet in de aarde valt en sterft, blijft het niet een graankorrel, maar een zaadje. En wij zijn een beetje typisch Nederlands. Wij leven liever met één zaadje. Ja, ik ben blij met mijn zaadje. Ik voel me gezegend. Maar God kan zoveel meer doen door dat ene zaadje. Als we het durven weg te geven. Als we het durven op te geven. Als we het van ons af willen laten gaan. En het durven te planten. Misschien zijn het die gave talenten die je nederig in moet zetten. Zeg, weet je wat, ik zet ze niet voor mezelf, maar voor iemand anders. Dan sterft het voor jezelf, maar het bloeit in meerdere andere mensen. Ik vind het zo cool dat de twee meisjes die op de Christmas Experience, mijn dochter en Talita, die stonden daar niet vanzelf. Meer dan 2 maanden na elke ochtend celebration hebben Wendy en Jovieke hebben daar geïnvesteerd. Hebben tijd weggegeven. En mijn dochter stond daar niet zomaar vanzelf. Oh, ik vind dit cool en awesome. Zo zit ze niet in elkaar. Maar gaandeweg dat ze wist dat ze daar ging staan. En gaandeweg dat er geïnvesteerd werd in haar. En we reden regelmatig, bijna dagelijks, langs de ECC naar huis toe. Zei ze, papa, hier ga ik optreden. En elke keer als dat zei, dacht ik, precies. Dat zijn mensen die gezaaid hebben in andere mensen, waardoor nu geoogst kan worden. Zo ontzettend cool. Joel Osteen, fantastische voorganger uit Amerika en auteur, ze heeft het volgende gezegd: als we lang genoeg zeggen, oogsten we wat we zaaien. Want we worden exact wat we zeggen. Wat zeg je over je gezondheid? Wat zeg je over je geloof? Wat zeg je over je werk? Wat zeg je over je relaties? Zeg je de dingen waarvan jij denkt dat ze tot een zegen zullen zijn? Of zeg je Gods principes en je eigen woorden? En herhaal je die en doe je die en verdiep je die? Zodat je meer en meer dat leven in overvloed gaat oogsten. Ik wil dat leven in overvloed oogsten, niet meer en niet minder. Laten we kijken naar de volgende gedachte. Ik ben niet de enige zaaier. Johannes 4 zegt het volgende: ik stuur je erop uit om de oogst binnen te halen, waardoor je geen moeite hebt te doen. Dat hebben anderen gedaan en jullie maken het werk af. En ik ben mijn mensen die in mij geïnvesteerd hebben zo ontzettend dankbaar. Ik laat ze regelmatig weten dat ik ze dankbaar ben voor wat ze in mij geïnvesteerd hebben, wat ze mij gegeven hebben, wat ze in mij geloofd hebben, wat ze over mij gezegd hebben. En dan komt automatisch de vraag: wie zijn de mensen om ons heen waarover wij dat zeggen, waarin wij investeren? En ik ben zo blij met deze kerk waarin zoveel gaven en talenten en ervaring binnengekomen is. Maar ik weet dat sommige mensen hier gegroeid zijn, maar ik weet ook dat andere mensen buiten deze kerk gegroeid zijn. Waarin andere mensen hebben geïnvesteerd. Soms een werkgever, soms een andere kerk, soms een partner, soms iemand anders.
En het is zo cool om te weten dat je nooit alleen bezig bent. Het is cool om te weten dat je nooit alleen maar aan het zaaien en oogsten bent geweest. En dat is het verhaal van Jacob. Hij surfde op de golf van zijn overgrootvader Abraham, van zijn vader Isaac zelf. Hij wist, ik ben niet de enige die werkt aan deze klus. Het is God zelf die met die lijn doorgaat. Het is Gods zegen waar ik in geloof. En ik voel dat God dat aan het doen is. En ik grijp die zegen. En ik surfde mee door. Totdat Jacob zelf ging beseffen. Nu wordt het mijn tijd om te investeren in de mensen om mij heen. Dat is wat hem ook succesvol maakte. Wie zijn er mensen om jou heen in 2018 waar je zegt, daar ga ik in investeren. Ik kies 1 of 2 of 3 mensen uit. Waar je zegt, ik ga verder helpen. Misschien iemand die je relatie met Jezus brengt. Misschien iemand die net tot geloof gekomen is om die sterk en volwassen te maken in zijn geloof. Of misschien iemand waarvan je zegt, hey, ik kan daar een topleider van maken. Die nog beter is als mezelf. Wat ga jij doen? Oké, laten we kijken naar de volgende nacht. Ik moet geduldig zijn en niet opgeven. Deze is lastig, of niet? Wie is hier geduldig? Ik kan je zeggen, ik ben niet zo. Is het waarheidsgat? Ben ik geduldtypje? Niet zo, hè? Nee, niet zo. Ja, ik heb te veel zizi, te veel passie, te veel drive. Net zoals mijn dochter. Het moet allemaal tak, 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 tak. En als het iets langzamer gaat, dan voel je het een beetje van binnen. Heb je nog meer mensen die dat hebben? Dan voel je het een beetje, dan voel je het helemaal. Maar dat is wat het is. Soms moeten we gewoon poot stijf houden. Dat ben ik wel heel goed in. Maar poot stijf houden. Geloven dat God iets bijzonders gaat doen. Gelaten zegt het volgende. Laten we daarom met goede doen. Zonder op te geven. Want als we niet verzwakken, zullen we oogsten wanneer de tijd daarvoor gekomen is. Toen we in de ECC stonden met kerst, was ik van 1 ding bewust. Van wat we de afgelopen jaar, 7 jaar geïnvesteerd hebben in mensen. Dat we niet opgegeven hebben, dat we door zijn gegaan. En wat ik cool vind, dat er zoveel mensen op het podium stonden en daarachter. Die al 7 jaar lang zeggen, weet je, dit is wat we doen. Dit is de zegen die God ons gaat geven. En wij staan hier en we blijven hier staan. En we gaan steeds grotere aantallen binnenkrijgen. En we gaan steeds meer mensen hebben die in relatie met Jezus komen. We gaan steeds meer mensen zien die hun levens gaan veranderen. Dat ze ergens Jezus in hun leven hebben gekregen. Geef niet op. Hou je poot stijf. Blijf geloven in datgene wat God door je heen aan het doen is. Geef niet op. De volgende gedachte is, ik zal altijd meer oogsten dan ik zaai. Maar er waren ook zaadjes in de groene grond gevallen. En wel vrucht voortbrachten. Ze schoten op en ze groeiden en droegen vrucht. Sommigen leverden het 30-voudige, anderen het 60-voudige en anderen het 100-voudige op. Soms vraag je af, als je tijd aan het investeren bent of geld aan het investeren bent of tijd aan het investeren bent in je kinderen, dat je denkt van, levert het ooit op? Staf, hè, kid? Maar het principe van God is dat hij zegt van, als je investeert, levert het altijd op. Het levert altijd op. Het levert altijd, altijd, altijd op. En het verhaal wat Jezus hier aanhaalt, is inderdaad dat er misschien veel van het zaad opkomt en veel verdord of overspoeld wordt door andere dingen. Maar datgene wat er is, en misschien is het niet veel aan zaad, maar wat het oplevert, is gigantisch. En toen 7 jaar geleden de kerk startte met maar 10 man, dacht ik, we hebben maar 10 man. Maar dat die 10 man al een aantal keren voor elkaar hebben, dat we een crowd van meer dan 1000 over de vloer kunnen krijgen, is precies wat het is. Als we 1 blijven, als we samenwerken, als we die gaven en talenten die God ons gegeven heeft, bij elkaar blijven gooien. Als we blijven investeren in elkaar. Als we blijven investeren in deze fantastische stad en omgeving. Als we blijven investeren in onze vrienden die God niet kennen. Levert het altijd, altijd, altijd op. De laatste gedachte. De beste tijd om te zaaien is nu. Prediker zegt, wie altijd op de wind let, komt nooit aan zaaien toe. Het waait te hard, het waait te zacht, het waait te stil, het waait... Wie altijd naar de wolken kijkt, die
komt nooit aan maaien toe. Misschien gaat het regenen, misschien gaat het niet regenen. Misschien moet ik nu gaan maaien, misschien moet ik wel gaan maaien. En misschien ben je ook zo'n denker net als ik. Er is altijd wel iets waarvan je denkt, ja, maar daar moet ik op letten. Ja, maar daar moet ik op letten. Ja, maar nu is het niet de tijd. En ik ben achtergekomen dat de beste tijd om tot actie over te komen is altijd nu. Waarvan weet je dat God de afgelopen tijd al tegen je gezegd hebt dat je dat moet doen? Waar wacht je nog op om het te gaan doen? Tot het de juiste tijd is. Tot het juiste gevoel heeft. Tot de juiste omstandigheden daar zijn. De beste tijd om te doen is nu. Jacob kwam erachter dat toen hij het zoveel malen zelf geprobeerd had, dat de beste timing was dat als God hem zei dat hij moest doen, dat hij het gelijk moest doen. En dat als God zei, ik wil dit gaan doen, maar je moet het laten doen, dan moest je het laten doen. Maar Gods timing is de beste timing. En als God al tegen je gesproken heeft afgelopen jaar of afgelopen week of op dit moment, de beste tijd is nu. De beste tijd om te zaaien is nu. Als je zegt, ik wil een betere gezondheid, de beste tijd om te beginnen is vandaag. Loop nog een ommetje. De beste tijd om te werken aan je werk of misschien meer financiën is vanmiddag misschien nog een brief te schrijven. De beste tijd om te werken aan je geloof is nu misschien. Te zeggen, hey, tegen iemand die je vriend of vriendin is. Stuur een appje. Ik wil deze week met je afspreken. Ik vind je zo cool. Ik wil weten hoe het met je gaat. De beste tijd is nu. En vraag jezelf af, wat wil ik, wat wil jij eind van 2018 of verderbij oogsten? Wat ik wil oogsten in 2018 is dat mijn relatie met mijn vrouw beter is dan de afgelopen 14 jaar. En ik zal er actie voor moeten ondernemen. Ik wil dat mijn relatie met mijn kids dieper is dan ooit tevoren. En ik zal er dingen anders moeten doen. Ik wil dat de leiders van ICF beter worden dan de afgelopen 7 jaar. Denk erover na, wat ga je doen om dat te bereiken? God heeft je zo ongelooflijk veel inbeeldingsvermogen gegeven. En als dat ontbreekt, zijn er altijd wel flitsgedachten van God die tegen jou zeggen, doe dit, doe dat, doe zus, doe zo. Maar doe het nu. Zullen we samen bidden? Heer, dank u wel voor deze heerlijke nieuwe zondag in het nieuwe jaar. Dank u wel voor alles wat u tot nu toe in deze kerk gedaan heeft. Dank u wel voor het fantastische verhaal van Jacob die verschilde van zijn broer, dat hij uiteindelijk door zijn knieën heen ging om het op uw manier te doen. Op uw manier te zaaien, maar ook op uw manier te oogsten. En Jezus, aan het begin van het jaar staan we hier met z'n allen, weten dat we het vaak ook op Jacob's eerste manier deden. We proberen het zelf, we proberen het alleen, we proberen het op onze manier. We proberen het op ons vaders manier, op ons broers manier, op ons ouders manier. Om er steeds meer achter te komen dat dat niet de beste manieren zijn. Dat het niet het leven in overvloed wat u bedoelt, wat u voortdurend zegt in uw woord. Dat we voortdurend struggelen met onszelf, dat we voortdurend struggelen met relaties. Dat we voortdurend moeite hebben met onze financiën, dat we voortdurend moeite hebben met het leven. Dat is niet het leven in overvloed waar u het over heeft. En Jezus, precies daarom willen we hier nu vandaag ook op onze knieën gaan, net zoals Jacob. En zeg, God, ik wil uw manier ontdekken. Ik wil uw manier verdiepen in mijn leven. Het snappen, het begrijpen, het uitleven, die vruchten plukken en oogsten. Dat leven in overvloed grijpen wat er ergens klaar ligt. Zodat ik het leef, zodat ik het proef, zodat ik het ervaar en door kan geven aan de mensen om me heen. Jezus, die hier vandaag staan, we willen zeggen, Jezus, we willen nederig zijn, op onze knieën gaan. Hier elke zondag zijn. Uw woord elke dag openen.
elke dag stil zijn. De plekken waar we zijn om te luisteren. Gevoelig te zijn. Voor wat u ons aan het vertellen bent. En ook daarin nederig te zijn. En niet te wachten om de dingen te doen die u ons zegt. Maar direct te reageren. Zodat de zegen niet later komt. Maar precies op tijd. Want uw gedachten, uw timing, uw planning, uw zegeningen in ons leven, voor ons leven, zijn perfect. Jezus, soms vinden we het zo moeilijk om het zaad los te laten. Om te investeren in onze gezondheid. Te investeren in ons werk. Te investeren in mensen. Te investeren in ons geloof. In onze kerk. Maar we snappen en begrijpen meer dan ooit tevoren dat als we loslaten en gaan investeren en gaan zaaien, we kunnen gaan oogsten. En dat in de oogsten voldoening zit. Van het harde werk, van het niet opgeven, van het leren, van het nederig zijn. En dat we daarmee niet alleen maar onszelf meer leren kennen, maar nog veel meer dat we u leren kennen, hoe fantastisch uw bedoeling met ons leven zijn. En Jezus, als kerk willen we u bedanken voor alles wat u afgelopen jaar gedaan heeft. Bedanken voor de enorme highlight met kerst. Waarin zoveel mensen nederig zijn geweest. Om hun gaven, hun talenten, hun tijd, hun energie in eenheid massaal op één hoop te vegen. Waardoor één groot sterk hart ontstond. Waarin u zichtbaar en tastbaar werd. Dus dat willen we niet alleen in ons persoonlijk leven, maar dat willen we onze smallgroep, in ons team, in ons gezin en ons kerk nog meer gaan ervaren. Uw eenheid. Die mensenharten, niet een aantal, maar honderden duizenden kan raken. Dat is onze visie. Dat is onze droom. Dat is wat we willen oogsten. En we snappen en begrijpen meer dan ooit tevoren dat we daarmee uw principes moeten hanteren. De principes die Jacob met vallen opstaan ontdekte, door de knieën ging. In 2018 willen we oogsten. Persoonlijk, op ons werk, in ons geloof, in onze relaties, in onze gezondheid. Datgene wat u in ons gelegd heeft, dat het iets oplevert. Dus we willen stil zijn om die dingen te zien en te horen die u in 2018 voor ons heeft klaarliggen. Neem een moment de tijd voor jezelf om jezelf af te vragen, wat voor 5 gebieden spreekt God tot mij om ergens actie te ondernemen? Zijn principes te zoeken, die principes te snappen, te begrijpen, toe te gaan passen. Of misschien dat je jezelf zegt, ik heb die principes op een aantal gebieden gesnapt, gezien, ik wil ze doorgeven aan iemand. Neem op het moment de tijd om te luisteren naar God over wat Hij te vertellen heeft. Om hier nu vandaag te gaan starten. Zegen die u voor ons heeft klaarliggen. We willen hier deze week ingaan, dit jaar ingaan, om die zegen te zoeken, te snappen, te doen, uit te leven. Zodat we kunnen oogsten voor wat u voor ons heeft klaarliggen.